Oké, jongens, ik heb een nieuwtje. Er gaat een eigen Dressage Pro kledinglijn komen. Ik ga je vandaag meenemen naar Biman de Haas, want daar hebben we een afspraak. Het is alweer de tweede afspraak. Ik zal even snel een recap geven van wat we allemaal hebben gedaan. Ik had al langer het idee van dat ik wel iets wilde doen met een eigen collectie, maar ja, het ontbrak een beetje aan de tijd. Andere dingen hadden nu eenmaal wat meer prioriteit. Maar dit jaar hadden we zoiets van, nu gaan we er echt iets mee doen. Toen ben ik begonnen met het maken van ontwerpjes, met tekenen. Simone, die nu bij ons werkt, die heeft me daar ook bij geholpen. Zij heeft ook ervaring in, zij heeft ook op de computer mooie tekeningen gemaakt. Toen zijn we naar Biman de Haas gegaan, toen hebben we onze ideeën voorgelegd. Ze waren heel enthousiast. Toen zijn we voor een tweede ronde zijn we technische tekening gaan maken. Of tenminste, ik zeg we, maar dat heeft dus Simone gedaan. En nu staat dus vandaag staat de tweede afspraak gepland. En gaan we meer kijken naar details. Maar gisteren kreeg ik opeens nog een idee dat we nog een paar dingetjes anders moeten doen. Dus dat ga ik zo meteen aan Simone uitleggen wat mijn idee is. We moeten een paar veranderingen op de technische tekeningen. En dan gaan we het straks voorleggen aan Biman de Haas. Ik ga de camera meenemen, dus dan ga ik je even een kijkje geven achter schermen hoe dat er allemaal aan toe gaat. Lindsay? Ja. Zal ik je een tipje van de sluier lichten? Ja. Ik wil ook een fitnessbuk gaan maken. Ja. Echt? Ja. Gewoon bijpassend. Echt? Ja. Dat is echt heel cool. Ja. Dat is echt leuk, joh. Ja. Ga ik zo vertellen. Oké. Okay. Moeten maar een paar kleine veranderingen aan de tekeningen. Een paar okay. Maar. Oké. Een paar maar. Nou, ik ben heel benieuwd. Uw bestemming bevindt zich in een gebied met beperkte toegang. Volg de straat gedurende 500 meter. Ik wou eigenlijk ook even op jou zetten. Oh. Ik wil even vragen wat je van het idee vond. Wow. Ja, dan moet je alleen wel in de camera kijken, zeg maar. Dus oh, oké. Niet erboven. Oh, ik ben echt super enthousiast over het idee van de nieuwe collectie. Om het meer op de sportieve kant te gooien. We mogen dan niet te veel verklappen, hè? Oeh, oké. Okay. Maar het wordt dus wat sportiever. Wat we eigenlijk willen gaan maken, en dat gaan we straks ook wel even laten zien, is een basiscollectie. Bestaande uit gewoon één hele goede rijbroek, een heel tof vest, een bodywarmer en dan een bodywarmer waar je niet eruit ziet als zo'n Michelin mannetje, zeg maar. Dat vind ik altijd een beetje een nadeel bij de meeste bodywarmers. Een shirt met een klein colletje en uiteindelijk ook een shirt met korte mouwen. En daarnaast een fitnessbroek, dus waar je gewoon echt mee kunt fitnessen. En het idee is ook dat, dat de shirts, dat je die dus ook bij je broek aan kunt trekken. En we willen alles in. Dus dat is denk ik heel diep en gewaagd misschien. Ja, dus ik ben heel benieuwd hoe het gaat worden. En ik vraag me echt af wat ze bij Biman zo meteen gaan zeggen over het nieuwe idee. En ja, dus we nemen jullie mee.
vijf. Eerder 4,5 of zo, denk ik. Of niet? Je wel echt ja, vijf. Kort, ja, toch? Ik denk dat vijf dan wel een wel goed is. Ja. Oh, je tekent dat gelijk zo digitaal. Ja, dat kan ik, als ik dat wil. Maar het gaat meer over dat als we ergens over hebben, dan kan ik even laten zien hoe dat eruit ziet. Weet je wel, als jij zegt van ik wil bijvoorbeeld die schouder of anders of die deel laten, dan teken ik dat erin en dan kan het weer af. Dus dat is super handig. Want anders dan zijn we de hele tijd aan het gummen. Ja, precies. Kleurtjes uitgekozen die we willen gaan doen. Dat zijn deze. Ik zal ze even een ander licht houden. Het is donkergrijs en een beetje een blauw tint. We hebben de stof uitgekozen van het shirt en we zijn nu aan het kijken naar wat voor logootjes we willen. Waar? En gaan we kijken naar stof voor het vest en de bodywarmer. Ziet u het nog een beetje zitten? Ik wel. En zeg maar jij tegen u, hè? Ja, ja. Het vest blijft zoals het is. Ja, maar dan zonder de cognac elementjes. Ja. Doe je niet binnen een minuut. Nou, ik vind sowieso, er zijn wel een paar dingen die afvallen. Ja. Ik vind sowieso als het rond is, vind ik mooi. Dus geen plat koord, zeg maar. Oké. Dus alleen maar binnen. En mag je met een glimmertje? Nee. Nee, dan valt dit af. Dit is allemaal met een antiek zelf maken. Ja. Ik vind deze bijvoorbeeld, dit dikte van het koord vind ik wel leuk. Kijk. Ja, maar top. Ja, mooi. Ah, super. Leuk. Ga maar aan de slag. Nou, we zijn weer op de terugweg. Yes. En het was echt super leuk. Ik begin echt vorm te krijgen. Ja. En toch moeten we nog best wel wat dingetjes over nadenken. Hoe we precies willen. Alle details. Dan kun je het op hoofdlijnen kun je het wel weten, maar dat is net weer even, wat wil je precies als labeltje in de kleding en nou ja, van alles nog wat. Maar ja, er zijn zoveel details die meespelen. Ja, wat we nu gaan doen, we hebben nog een week, ja maximaal 2 weken, hè, anders gaan we het niet redden, want het is voor de najaarscollectie. Ja. Dus eigenlijk een week om alle tekeningen af te krijgen. Dan gaan ze het precies maken zoals we willen. Dan komt er eigenlijk een tweede prototype. Hoe is dat van nee? Pre-production. Pre-production sample. En die gaan we dan wel zeg maar doen. In ieder geval in mijn maand. En ik denk in jouw maand. We kunnen er ook foto's van maken. En dan denk ik september dat het bij ons is. En is ook in juni. Ja, dit gaat wel echt iets unieks worden wat nog niet echt in Nederland. Of sowieso nergens nog. Nee. Dus dat. Hou in ieder geval op de hoogte. Al, ik denk dat de volgende vlog hierover zou zijn als we het sample hebben. Ja. Hou je op de hoogte. Doeg. Nou, ik ben hier bezig met de laatste voorbereidingen voor de collectie. En dan moet je denken aan simpele dingen als wat wil je, wat voor labels wil je in de kleding hangen. Zoals bijvoorbeeld van Anki. Maar ook. Hoe moeten de labeltjes, de maatlabeltjes eruit komen te zien? Met welke kleur? Hoe wil je het weergeven? Dus puntjes op de i's. Wil je nu weten wanneer de collectie gelanceerd wordt? Wil je een sneak preview krijgen en op de hoogte blijven? Zorg dan dat je op de speciale wachtlijst staat. Aanmelden kan hieronder.